Mooi, hè? Ik heb hier dus helemaal niks killen, hè? Ik ben echt... Ik ben zo weer hier. Ben we op. Wat ben we dan broekjes hier net? Oh. Het is ook echt al een heel schotling dat ik dit show heb. Maar wat een dag, jongens. Heel zenuwachtig week. Ik ben gewoon nooit, maar... Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is maandag en meestal ga ik dan naar de omroep, maar ik ben nog net topfit, dus ik zei ik werk je het even thuis. Ik ben nu dwaande mij wat vlogs aan het uploaden, te reageren op privéberichtjes en op berichtjes op YouTube. Dus dat al hier even aanwitje. Verder ben ik nog heel erg leuk dwaande mij het opzetten van een aantal knutselvlogs. Want betinkelt iets maar wat mij er ben en mijn doel is eigenlijk om met simpele materialen toch een leuk knutselwerkje te maken. Dus eigenlijk was het wel in de hoes haast, hoest er net om voort. Maar om even een tip van Chits om wat leuke kwatte knutselvlogjes te maken, zodat je misschien een idee krijgt om dat echt te maken of thuis te doen. En ik ga het, dat is wel leuk. Had ik aan nog wat die het oor, want zaken is nou de squal en Ildus van de morgen naar de opvang. Dus ik hoop dat ik aan nog wat die het oor, maar dan wil ik heel graag. Het is over 2 dagen dat wij niet trouwd binnen Jelke en ik. En ik ga even wat oud spul. Ja jongen, dvd'tjes en cd-roms. Ja, dat wie in dit iets. Check dit. Maar dit is wel een grappig verhaal trouwens. Wij zijn dus trouwd. En het was echt een schitterende dag. Gleun hiet en ik ging een hele dikke jurk, want het was echt, maar het was echt een prachtig mooie dag. En een week een fotograaf en we hadden opera dat hij de foto's maakte en ik het fotoboek. Nou ja, dat was inderdaad de afspraak. Ik ga er heel goed dwaande met het fotoboek. Oeren en oeren erin zitten, want Sieneling gaat het nog net zo vlot als nou, dat ging je hem op een briefje aan. En toen ging er wat mis in het programma, wie ik alles kwijt. Echt ontzettend bouwen, want er zit echt heel veel oren in. Toen had ik het nog een keer in, ben ik weer opnieuw begonnen, maar een oud programma weet ik nog, waar alles erin zit, oeren en oeren en oeren, met de waande west. Haast klaar. Toen woedde er iets net met de kaft, toen wie ik daar met de waan om dat nog aan te passen, waar alles voort. Nou, en je begreep toen wie mijn frustratie zag, toen dacht ik van, let maar, ik doe het letter nog wel eens even. Maar dat is er dus nooit van kwam. Dus Jelke en ik ga hier een fotoboek van uw trouwdag. Nou, dat is wel heel slim. Dus we zijn haast niet verder. En ik denk dat we toch wel tiert. Hoe leuk zou het wezen om... ik weet dat ik het op tiert kleer krijg trouwens van de 24e. 24 mei ben we het zien trouwd. Maar om toch dat fotoboek te fixen. Dus dat is eigenlijk mijn streven om je het nog even mee aan de slag. Of in ieder geval een begin te maken. Ik weet dat de programma's van Sint-Wurg 1000 keer beter werken en 1000 keer sneller. Dus dat maakt wel in 1 à 2 uur wel te doen wezen. Dus ik ga het gewoon weer bezieken. Dus ik hoop je ook daar nog even zo'n tak om. En voor de rest ben ik nog dwaande met... je weet, ik hou echt van heel veel soorten muziek, maar mijn hart lijkt toch echt wel bij de rockabilly, rhythm and blues, western swing. Echt een beetje jaren 40, 50 muziek. En wij gingen, zoals het nou stiert, of alles wat rond krijgen, een rockabilly festival houden in de theatertuin. Op, nou ik even zien, want we hadden een datum prikt. Als het goed is, ja, 16 juli, dat is dan de sneu voordat de simmervakantie start. Together met Jelke en Vakke Timmerman en de drummer van ons band, Jacob, Coco nemen we hem altijd. Ben we van doel om een rockabilly festival op te zetten. En dan van jong en oud, dus echt maar een kids area, dat de ouders echt maar haar een band komen kennen. We zijn echt dwaande met vanuit de rockabilly scene echt 4 hele goede topbands. Uiteindelijk wil we graag 4 bands haar. Dus even zien of ik zelf nog optreden ga met Tiffany and Rhythm Boys of dat wat oors fixen. En even zien hoe het al je uitkomt. En financieel zien we het echt al je kennen natuurlijk. We willen een aantal rockabilly DJ's haar. Er moet een dans voor je komen, want in de rockabilly scene werd er heel prettig rock'n'roll dansen, boogie woogie. Dus met zo'n goede vlieg komen. Er moeten tenten fixed worden, want als het droeg waren is het prachtig. Maar de meeste moeten eventueel, mocht het wat minder waar wezen, echt droeg staan kunnen. Dus dat hij altijd wel iets moet organiseren. Dat is altijd spannend, maar ach.
Wij gingen gewoon van het beste scenario uit en we probeerden zoveel mogelijk alles in te dekken. Zoals het nou stiet hebben we 2 boetenloze acts, dus die moet ik wat oernachting plakken. Dus er is nog een heel soort te regelen, maar ik had er echt super volle zin in. Dus je wordt en morgen maar we echt nog de laatste bands jaren en qua vergunningen en zo. En dan weet ik echt zeker dat het definitief terug in kan, maar mijn gevoel zei dat het wel klikt. Maar dus dat is nog leuk voor in het verschiet. Ik zal nog even wat vlogs uploaden. Nog even wat mailtjes beantwoorden. En dan hoop ik dat ik nog even dwaande kan met de foto's van je fotoboeken. Dat zou wel heel leuk zijn. Ik neem je mute bij mij. Via het net te abonneren en te liken. Dat zou ik hartstikke leuk vinden en kost het helemaal niet. Dankjewel. Nou, die is aan het uploaden. Dat wordt het wel even. Dat komt wel clear. En ik denk, misschien ben je wel benieuwd van wat voor reacties krijgen ze dan op bepaalde video's of berichten. Ik denk, dan lees ik even een paar voor. Videoclip decor bouwen in Gordiek. Daar reageert hij op. Oh ja, daar heb ik verteld dat we op vakantie gaan naar Kroatië. Dat stiert het bij. Kroatië, prachtig. We hadden een periode naar Porto Sol in Sargin. Mijn eigen caravan. Een iets lietsere camping. Het is een heel eind rijden, maar wel heel leuk. Mooi. Leuk vooruitzicht en leuke video weer. Oh, dat is nog leuk. Dan krijg je echt nog wat echt reactie op iets wat ik verteld heb. Te gek. Wij hadden echt een soort nocht in. Oh, er zei nog in over de set. Zo'n leuke setting. Het wie ik heel fleurig en met al dat fruit en groente. Dus zeg ik even dankjewel. Mooi fruit er ook er even bij. Wat zijn we even aan? Een appeltje. En een banaantje. Nou, dus zo zeg ik dankjewel. Oh ja, nou dat soort dingen krijg ik heel vaak. Waar is die trui van? Of waar is die broek van? Of waar is dit shirtje van? Meestal weet ik het wel, maar deze weet ik echt net. Die heb ik van Vintage volgens mij gekocht. Want ik vind het altijd wel leuk. Hè? Ik ga hier toevallig echt nog een shirtje van, of een jurkje van Ildau. En die verkeep ik dan weer. Ik vind het gewoon mooi dat kleren recycled worden. Dus ik heb echt wel eens wat nice. Maar ik heb ook heel vaak tweedehands of derdehands. En ja, doe dat ik weer met mijn eigen kleren. Wat er al je nog goed uitzicht. Dat gaat in principe gewoon weer in de verkeep. Of ik jou het wij. Of een goed doel. Of een kennissen. Ja, voortsmieten kan altijd nog zeggen. Dus ja, ik zal even zeggen, deze hak van Vintage. Het merk weet ik net. Dus, mooi hè? Ik heb hier dus helemaal niks killen, hè? Ik ben echt... Beetje talk hier is toch goed? Dan, we horen het altijd in de prank. Dat vind ik wel mooi. Ik hou er wel van. Gewoon lekker de klompjes aan. Dan naar de beestjes. Ik denk aan weer in de keutels. En dat kan mee. Nou, Jelke Wit is net van de trouwfoto's. Ik wil eigenlijk een beetje als cadeautje van is het zie je in ieder huwelijk. Ook om dat cadeau. Ja, dus het is zo heel mooi als dat op die het komt. Maar die kost weer wel wat liters. Maar gewoon als ik steeds van het cadeautje kom, nou, dat ken ik. Wij hebben wel wat leuks boekt. De bandjes gaan naar opa en Beppa. En wij gaan een nachtje een luxe hotelsuite in. Met een bubbelbad en een sauna. Zo hebben we eigenlijk nooit bedij, maar dat leuk is nog wel eens leuk. Dus ja, zo vieren we juist zien in het huwelijk een beetje. Het zie je niet, jongens. We zijn al 15 jaar bij het zien die trouwens dan net leeuwen. Hé, wil je met het haar? Ik zit een beetje zo nog. En dan een lekker bakje koffie. En mijn stem is net alles, dus ik weet net dat ik nog wel zo volle praten. Maar vet irritant. Nou ja, dat is net alles. Zo jongens, lekker eten. Alles klaar. Op naar de koffie. Jeske, kom je? Nou, ik zoek dus dwaande mij het fotoboek van de trouwdij. Maar ik heb wel de DVD, dat is heel mooi. Maar dan kreeg je een fotoboek van mij. Dus het filmpje heb ik nog wel. En ik dacht dat er misschien op de CD-ROM dus de foto's stien, maar dat weer net is CD-ROM. En ik leeuw ik wel dat het op een USB-stick stier, maar die ken ik echt nergens weer vinden. Dus ik baal echt als een stekker. Maar ik kreeg even contact van mij, de fotograaf van die dag. Ik zei, haast hoe heel misschien uw foto's nog van het zien hier in.
Ja, hij is er nog. Dus ik ben echt super beleerd. Hij weer van de morgen net thuis, dus hij is zo beziekje om ze van de middag nog te sturen. Dus nou, we zullen wel zien dat ik het dan nog op die kleer krijg. Maar ik ben lang blij dat de foto's er nog binnen, dat ik in ieder geval nog wat meidje ken. Dus als ik ga, dan maak ik echt het fotoboekmeidje wat heegteert, net zien hier. Dus nou, ik ken er nou net maar aan de slag, helaas. Nou, misschien Joen even of op het nijmidje, maar even zien. Ik zal even dit jurkje inpakken. Dan gaat hij op de post. Kan hij weer terug een oorbandje benut worden. Zullen we hier inpassen, jongens? Ik ben benieuwd. Zo'n aardig dikke stofje nog. Jazeker. Ja, de post. Even thee pakken. Even een lange erin. Zo. Nou, en ik kan gewoon, ik heb in een mail wat kregen, kan ik scannen. En dan krijg ik een label afdrukt, kan ik erop plakken. En dan kan je voort. Hoe makkelijk wil je het hebben? Dus klaar. Oh, Jelke belt. Hi. Oh ja, dat komt wel goed. Nee, is goed. Kan wel even. Nou, kom wel even naar die tuin. Oké, doei. Ah, dat is best genoeg. Jelke gaat regelen dat mijn auto naar de garage komt. Maar daar naar je band onder. We woont zo even een check-up van de auto voordat we naar Kroatië rijden. Dat was natuurlijk een heel eind. En we hadden net een nice auto meer. Je riet altijd picobellen trouwens. Ik ben heel blij met dit auto. Maar het is net meer een jonge auto. Dus ja, Jelke zei ik wil wel even alles even checken. Naar je band, even verse olie en alles even omdraaien en checken. Dus best genoeg. Dus ik ga even met het Audi'tje richting Jelke. En dan brengen we die even naar de garage. A few moments later. Zo, auto is bij de garage. Als ik de sleutels even in brengen en dan kunnen we naar je band onder. Bijna. Nou, Jelke heb je weer thuisbracht gelukkig. Dat is weer regelen. Dus in ieder geval de nieuwe band komt er nou onder. Oren denk je hoe Jelke zelf dan zei. Nou, eigenlijk best. Scheelt het. Ik ben in de onkast. Kunnen we daar weer een keer extra eten, no? Hey Jiska. Hey Wieske. Hey Skert. Ja, ik ga nog even wat was opvouwen. Dat is mijn grote hobby. En dan leuk het aan zo. Dan even de poortjes omheen. Want ik merk toch dat mijn keel en mijn holle is net helemaal 100%. Het wordt dan net echt helemaal, jongens. Hè? Of zoek de volle bedijn. Het is een combinatie, denk ik. Het is een combinatie. Oh, wat lekker. Het hield van het mooie waar is, jongens. Heel lekker kwarte kleren. Heerlijk. Ik zal eerst eens even wat muziek opzetten. Dan vind ik toch altijd een zelf even muziek, jongen, tijdens het wasken opvouwen. Dat maakt het al. Je krijgt wat fleuriger, no? Ik leeuwde ook aan maar even stomen, man. Dat zit bij al eerst zo vol. Dus aan even een stoombadje voor mezelf, kleermeidje. Ze hebben zien wat spul wat last krijgen. Want dit is niks wurgs. Alles opvouwt, nou gauw in de maand. Zo. Dan. Het rekje mij de verklaringsklein. Ik wil aansien dat eigenlijk. Dat is ook heel leuk. Ik vind dat Ildo haar nieuwe slipje boven kleer is. Ook extra rek, maar dan in het gruts is. Maar dan heb ik mijn vakjes werd dan squatjes in kennen en petjes hier aan. Dat lijkt me echt heel leuk. Ik ben vroeger echt van het verklaaien. Dus ja, nota vindt Ildo het heel leuk om jurkjes, want dus misschien vindt ze wel helemaal niks anders, dan hoeft het net. Maar lijkt me dat heel leuk, want de slipcams ben best wel rond. Daar ga ik echt wel plak voor om er echt een verklaarsstukje van te maken. Met een mooie spiegel en alleen verklaarskleding. Dat lijkt me echt super leuk. Dus nou, hier is het nou in het lied. Is echt heel leuk. Even een mooi skaaltje kleermaatje met inhalatiedampel. En een gleurend water erbij. Dus ik even het spul loskrijgen, maar dat is echt heel irritant. En ik wil eigenlijk heel graag kuchen, want dat is zo zeer in de long. Dus het zit me echt vol. Dus even zeker wat loskrijgen en dat het wat makkelijker wordt. Nou, het dampt al lekker. Ik kan er even ranen. En dan aan plankgas dampen.
Ik ben zo weer op. Doei. Ben er weer. En ik hier natuurlijk krijg de foto's van de trouwdag. En ik hier ook de DVD. Maar ik denk, hoe leuk is het dat ik je wel even het clipje zien liet van uw trouwdag. Die is in elkaar zetten. Ik had wel een tablet en wel een laptop. Maar geen dvd-speler meer. En in mijn nieuwe laptop zit ook geen dvd-speler. Dus ik had een oude laptop op schaal. Om deze draaien te kennen. Dus ik moet hem echt digitaliseren. Dat ik hem gewoon op een computer hou straks of wat. Want die dvd's gaan er natuurlijk heel snel uit. Ja joh, we worden echt oud jongens. Maar ik laat je wel een lietstukje zien van het clipje van uw trouwdag. Wat ben van een broekjes hier net? Oh. Het is ook echt al een heel schotling dat ik dit show heb. Maar wat een dag jongens. Heel zenuwachtig ik. Ben ik gewoon nooit, maar van deze dag wel. Silke wie mijn bruidsmeisje. Nou, wat wel mooi wie wij hier een fotograaf hebben waar jullie gewoon heel thuis bij vielen. Ik denk wel dat dat heel belangrijk is. Wij zijn gewoon lekker op dingen maken. Vooral op zondag. En heel spanningen nog. Ja, zou je hem zeggen, ik had echt een prinsesjurk met zo'n hele grote rok. Heel zwaar weer direct, maar als ik hem nou zeg, ik hem zo weer uitkozen. Nog steeds blijft mij. En jij kijkt naar zo'n jurkje, hè? Jelke even in het spier. Al die lagen even goed van, want het winnen alle je lagen. Ja, we hebben wel willen horen. Weer een heel leuke fotoshoot. Dat wenkbrauwtje. Machtig. Hier hoor. Dat ik hier tot weer. Hartstikke Oh jongens. Nou, ik zie zo verliefd naar Jelke, maar na het zien hier kijk ik nog steeds verdwalen in die mooie bruine hegen van hem. Ja? Dus op naar de volgende zien ze dan toch? Ach, prachtig. Wat weer dit een mooie dag, jongens. Wauw. Nou ja, ze hebben toch een liedje insje over hoe het is fotoshoot wie van die dag. Ik ben nog volle meer opnames, hè, maar daar ging je hem nou net maar filmen. Maar ik vind het stiekem wel heel leuk om zelf even om te zien. Dus het lijkt me wel leuk om dit van de week even zien te laten aan Zaken en Ildo. Ildo zit er nog net zo vol van mij krijgen, maar Zaken natuurlijk wel. Dus ze kijken hem even chillen hoe hij met hem eruit zei om te vertrouwen. Leuk. Hey jongens, ik ga jullie bij mij om in uw trouwfilmpje. Ik ga mij de hoen even op een paar beestjes dienen. Ja, ik ga wat werkvrije dingen dienen. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, op een vlog. Hey ho!